Je hebt dan maar één gang. En misschien koekjes en snoepjes. En chocola. Herman Haring aan start met Xavier. Combinatie gekomen uit Saasveld als 8e deelnemer. En Xavier, de 7-jarige zwarte merrie van Hinkster Voltaire. Was goed, Rudy? Ja, super. Voor mooi kort trainen kun je wel, hè? Ja, dat weet ik. Ik kan al wel kort trainen. Oh, door maar. Kijk, apparaatje. En helemaal aan de binnenkant. Nou, u ziet het gaat allemaal heel simpel rond de 40-plussers doen alsof ze alle dagen naar de wedstrijd gaan.